wat een voorrecht is het om hier te zijn deze morgen. Ik en Hubert had zo'n gesprek deze morgen voor de dienst. En wij hadden het over coronatijd. En dat we moesten thuis blijven. En dat we niet naar de kerk mogen. En dat was zo'n moeilijke tijd voor ons, ik denk als christenen, om dan thuis te blijven. Maar nu zijn wij vrij. Wij komen naar de kerk iedere zondag om God te aanbidden. Om als eenheid hier, als kinderen van God, te samen te zijn. Heerlijk, heerlijk. En landen zoals China en deze soort landen is het altijd, ja, niet altijd evident. Het is niet altijd zo gemakkelijk om gewoon naar een kerkdienst te gaan. Eerstens mijn dank aan Willy en Esther en de oudsters voor de gelegenheid om het woord te brengen. Ik heb een woord op mijn hart, eigenlijk al van januari al. Ik was op weg naar het werk geweest met mijn auto en er gebeurde iets. En het liet zo'n indruk achter op mijn hart. Ik heb het opgeslagen op mijn gsm. En zoals de maanden verder gaan, begon de Heer met mij te delen om daarover te praten met jullie. Zo deze morgen wil ik met jullie spreken over identiteit. Hoe belangrijk is identiteit? Zo'n beetje babbelen over identiteit in de eindtijd, in de tijd waarin we nu in leven. En dan wil ik ook met jullie een beetje babbelen over als wij als christenen door een storm gaan, hoe om te gaan dan met onze identiteit. Dan staat het normaal gezien zwaar onder aanval. Maar eerst wil ik beginnen door te bidden. Hemelse Vader, dank je wel, Heer, voor deze samenkomst. Heer, dank je wel, Heer, voor uw woord, voor uw kerk. Dank je wel, Heilige Geest, dat u mensen, Heer, zal aanraken deze morgen. En binnen hun harten, Heer. Ik vraag dat u mensen leven zal veranderen, Heer. Dat uw denken zal veranderen, Heer. Heer, wij openen ons harten deze morgen, Heer. Heer, wij vragen u om met uw waarheid, Heer, te komen en om te zaaien in onze harten, Heer. Wij eren u daarvoor. Wij danken u daarvoor. Wij bidden het, Heer, in de almachtige naam van Jezus. Amen. Oké, hoe belangrijk is een identiteit? Ik denk hier op aarde is het vanzelfsprekend. Als ik naar een gemeentehuis zou gaan, dan weten jullie de eerste vraag wat die dan krijgen is: mag ik uw pas alsjeblieft? Of als je naar de dokter gaat, of misschien moet u uw wagen aan de kant zetten als de politie stoppen. De eerste vraag is: mag ik uw rijbewijs nemen of mag ik uw pas, uw identiteitskaart? Zo, dat is heel belangrijk, onze identiteit hier op aarde, maar wat voor onze hemelse of geestelijke identiteit? Ik herinner mij nog in Zuid-Afrika, wij woonden in Zuid-Afrika, het was het jaar 2000, dat is al intussen 26 jaar geleden. Ik voel mij eerst heel oud, maar oké, 26 jaar geleden, ik en mijn vrouw maakten deel uit van een gemeente. Groot gemeente was een boekwinkel. En na de dienst besloot mijn vrouw om mij te verrassen met een Bijbel, met een cadeau. Een Afrikaanse Bijbel, het was echt een serieuze Bijbel. Ik heb het niet bij deze morgen. En zij gaf die Bijbel aan mij en het is al 26 jaar geleden. Haar woorden zal ik nooit vergeten. Nooit maar nooit. Haar woorden aan mij was: ga op zoek naar uw identiteit in Christus. Ik zal het nooit vergeten. En ik was nog een jong bekeerde christen en ik dacht bij mezelf, maar dat is allemaal Chinees voor mij. Ik begrijp daar niks van. Hoe moet ik als een mens, een onperfecte mens, hoe moet ik als mens hier op aarde, moet ik mijn identiteit gaan zoeken bij een heilige, perfecte God? Ik snap er dan niks van. En ik ging als een jonge christen door het leven voor vele jaren zonder een identiteit. En natuurlijk was ik een muis voor de kat geweest. Hè. En kwam de vijand met alle aanvallen op mijn identiteit. Nu, ik wil verder gaan om jullie mee te nemen naar het jaar 1945. Ik wil een ware verhaal aan jullie vertellen van een Hongaarse soldaat met de naam van András Toma. Hij was tijdens de Tweede Wereldoorlog was hij maar een jaar of 19 à 20 jaar oud. Hij werd gevangen genomen door de Russen. Hij eindigde op een krijgsgevangenis. En later werd hij overgeplaatst naar een psychiatrische gevangenis.
Hij zou uiteindelijk 55 jaar doorbrengen in dit psychiatrische opsluiting. 55 jaar. Ik was nog nooit in een psychiatrische opsluiting in Rusland geweest, maar ik denk dat het was geen 5-sterren hotel geweest. Ik denk dat het heel moeilijk geweest voor iemand. Maar in het jaar 2000 besloten er heel veel andere landen om krijgsgevangenen vrij te laten. En Andras Thomas komt een opmerking om vrijgelaten te worden door de Russen. De Russen probeerden met hem een gesprek aan te gaan, maar het was heel moeilijk geweest. Ze begrepen die man niet. En zij dachten van, ja, als gevolg van die opsluiting is die man gek geworden. En het ging zo ver dat zij dachten van, om die man te doden. Gelukkig was er iemand met een verstand geweest en zei, man, nou, voordat jullie zo ver gaan om die man gewoon af te maken, nodig een Hongaarse psycholoog uit om toch een gesprek met die man aan te gaan. En ze stemden in, het is allemaal goed en er was een gesprek. Er vond een gesprek plaats met die psycholoog, Hongaarse psycholoog. En na een aantal minuutjes besefte die man van, maar hier is helemaal niks mis met die man. Hij sprak gewoon een heel oude Hongaarse dialect. En zij vroegen aan de Russen van, mannen, krijg alle papierwerk in orde alsjeblieft, geef die man over aan ons. Wij willen heel graag verder met die man om met hem verder te werken, om hem weer terug te bezorgen aan zijn familie. Ze stemden in, was geen enkele probleem. En ja, terwijl de psychologen naar buiten rijden met zijn rolstoel, deed hij zijn allereerste bezoek. Na 55 jaar in die psychiatrische opsluiting vroeg Andras Thomas niet voor een warme douche. Hij vroeg niet voor een koffietje. Hij vroeg niet, ik wil in een comfortabele bed slapen vanavond. Hij vroeg naar een spiegel. Hij zei, ik wil graag een spiegel. Hebben jullie een spiegel hier aanwezig? En de psycholoog, ja natuurlijk. En zij gaf aan Andras Thomas een spiegel. Hij bekijkt zichzelf voor de eerste keer in 55 jaar. Bekijkt hij zichzelf in die spiegel. En na 2 seconden gaf hij die spiegel terug aan die psycholoog. En hij begon te wenen en te wenen en te wenen. Hij herkende die man in de spiegel eigenlijk herkende hij niet meer. Hij was zo'n beetje zijn identiteit kwijt. Hij werd gevangen genomen als een 20-jarige man. Vol ambitie, vol leven, vol levensdromen. En nu een man op leeftijd en hij herkende zijn eigen gelaat of eigen terugweerkaatsing van de spiegel niet meer. En ik denk dat wij allemaal moeilijke tijden meemaakten als christenen, als mensen eigenlijk. Ik herinner mij, ik was een jonge christen. Ik gaf mijn leven aan de Heer. En er komt zo een heel slimme gedachte voor mij op. Nu zal alles goed met mij zijn. Nu zal alles goed gaan met mij. Ik ben een christen, ik ga naar de kerk, ik lees mijn Bijbel, het komt allemaal goed met mij. Maar ja, dat is de realiteit niet. Hè? En nergens in Gods woord lezen dat God zegt van, Erik, maak je geen zorgen hoor. Het komt helemaal goed. Je zal nooit uitdagingen of geen beproevingen meemaken. Ik lees dat niet in Gods woord. Ik lees wel dat hij zegt, ik zal u nooit begeven en u nooit verlaten. Ik lees wel dat hij zegt, ik ben altijd met u. Zo dat was zo'n beetje mijn denken geweest als een jonge christen. Maar ja, ik besef het al heel snel dat zo werkt het niet. En dat we allemaal door moeilijke tijden gaan als christenen. Ik herinner nog mij een aantal jaren geleden. Ik en mijn vrouw, tijdens opkomen, ons jongste zoon, ging door een enorme moeilijke tijd, depressie. Hij weigerde om zijn slaapkamer te verlaten. Hij zat op zijn kamer 24 of 7 op 7, diepe depressie. Het was een moeilijke tijd voor ons, een donkere tijd, storm. Het was echt aan stormen om ons. En wij waren nog in die storm, in het midden van deze storm. En toen kreeg mijn vrouw ook een oproep van ons oudste zoon dat hij was op bezoek bij de dokter geweest en dat hij werd gediagnoseerd met kanker. Ik ben zeker van, ik en Karin ben niet de enige mensen die door stormen heen gaan. Ik herinner mij mijn kleinzoon, we waren op wachten tot mijn kleinzoon voor 8 jaar. Uiteindelijk werd hij geboren.
Hy was op aarde gewees vir 2-3 minuutjes en hy werd meegepakt naar Highcare. En ja, zo'n arme jongetje was maar nog geen dag op aarde geweest en hij ging al naar Highcare en zijn eerste storm maken. En natuurlijk, jullie weten ook als christenen, als wij door stormen heen gaan, dan is het de favoriete tijd voor de vijand, hè, om te roepen naar ons. Op een afstand te roepen van, maar waar is die God? Waar is die God nu? En ja, op zo'n moment komt die identiteit onder vuur te leggen. Op zo'n tijd komt er vragen naar boven van, soms ook vragen van, maar hier, ik snap het niet. Ik snap het niet, wat gebeurt hier rondom mij? Ik snap niet, waarom moet het allemaal gebeuren? Vragen van, ik weet als een jonge christen kwam, dan vragen naar boven van, Heer, maar wat is de bedoeling dan van het leven? Wat is de bedoeling van de mensheid? Heeft u ooit een plan met de mensheid? En net zoals Andras, Thomas raken we soms de draad kwijt. Ik weet, we hebben een besluit genomen tijdens onze moeilijke tijden, tijdens de stormen. En we hebben tegen elkaar gezegd van, wij gaan God niet loslaten. Wij gaan blijven vasthouden aan God, aan zijn beloftes. Maar toch kwam er heel veel vragen naar boven en heel veel vraagtekens, zou ik zeggen. Nu, mijn vraag deze morgen is er een referentiepunt? Ik zit in het midden van een storm. Is er iets wat ik als christen kan doen om terug te gaan naar een referentiepunt over mijn ware identiteit? Ik wil met jullie meekijken naar Mattheüs 24 vanaf vers 4. En Jezus antwoordde, pas op, dat niemand jullie misleidt, bedriegt of op het dwaalsprong brengt. Heer Jezus is hier een gesprek met zijn discipelen op de Olijfberg en ze hadden het over de eindtijd en de tijd waarin we nu in leven. En de discipelen hadden heel veel vragen van, ja maar hoe moet het Heer en zo en welke en hoe zou de maatschappij eruit zien? En Jezus begon te verduidelijken hoe de maatschappij er zou uitzien. Zo, wij lezen van rampen, wij lezen van aardbevingen, wij lezen van heel veel dingen. Maar wat vind ik zo merkwaardig van Mattheüs 24 is, Jezus begon met, pas op dat niemand jullie misleidt of bedriegt of op het dwaalsprong brengt. Ik vind het merkwaardig, zijn heel eerste antwoord aan zijn discipelen. Nu, wij leven in de eindtijd, wij leven in rare tijden, wij leven in bijzondere tijden. Er komt al heel veel op ons af als eindtijdgeneratie kerk en als kinderen van God. Maar ik heb gehoord, de nieuwste en de laatste aantal maanden komt er heel veel dingen naar boven van autoriteiten die foto's vrijgeven van IFO's en van buitenaardse wezens en weet ik veel wat. En natuurlijk wordt daar een film van gemaakt door Hollywood. En die regisseur zei op voorhand al dat ik kan deze film maken, maar dat is voor de christenen om ze ietsje wakker te schudden. En dat is ook hier een teken waar Jezus zegt, pas op dat niemand jullie misleidt. Weer eens komt het af op identiteit. Zelfs op identiteit van een enkelkomst als eindtijdgeneratie. En ik denk, mijn vraag is ook altijd, hoe denkt God over ons als mensen? Ik weet, als een jonge christen heb ik het ook al meegemaakt. Hoe denkt God over ons als mensen? En ik denk, we zijn niet de eerste generatie die zo een vraag stellen aan God. Als je naar Gods woord gaat bestuderen, dan zie je, het is niet alleen de eindtijdgeneratie, maar ook heel veel generaties in de Bijbel. Zelfs koning David had vragen over de mensheid, vragen over de creatie van God. En ik wil met jullie meelezen van Psalm 8, vanaf vers 4 tot 5. En dat is de psalm van David. Zie ik de hemel, het werk van uw vingers, de maan en de sterren door u daar bevestigd. Wat is dan de sterveling dat u aan hem denkt? Het mensenkind dat u hem ontziet. U hebt hem bijna een God gemaakt en gekroond met glans en glorie en toevertrouwd het werk van uw handen en alles aan zijn voeten gelegd. Schapen, geiten, al het vee en ook de dieren aan het veld, de vogels aan de hemel, de vissen in de zee en alles wat trekt over de wegen der zee.
Ik wil jullie herinneren dat is misschien een psalm geschreven door David, maar de Bijbel is geïnspireerd door God, de Heilige Geest. Dit zijn zijn woorden helemaal niet hoor. Al die wijsheid die naar boven komt in alle psalmen en recht door Gods woord kwam door God, de Heilige Geest, die mensen inspireerde. Sommige mensen inspireerde met woorden zoals deze. En als ik de Bijbel lees, dan ik plaats mij naast David. Want ik had deze vraag ook. Heer, ik snap het niet. Ik kijk naar uw grote schepping, Heer. Ik kijk naar uw wonderbaarlijke schepping, Heer. En ik snap het niet. Waar was een mens in uw creatie? En ik zie al David in het veld liggen op zijn rug, misschien met zijn handen achter zijn hoofd, die naar boven kijken en naar al de duizenden ter duizenden sterren kijken. En ik lig naast hem. En hij vraagt die vraag aan God, maar God, ik snap het niet. Al die sterren, u gaf alle sterren een plaats, u gaf alle sterren een naam. En nog uw geweldige mooie schepping. En nog steeds, waar past een mens in uw schepping? En David ziet hoe imposant God was en beseft hoe klein de mens wel is in Gods schepping. Wisten jullie dat als ik de sterren zou tellen of proberen te tellen en ik krijg 1 seconde per ster, dat zou mij meer dan 2.500 jaar duren om het allemaal te tellen. 2.500 jaar, zo groot is Gods schepping. En David besefte het. Hij zag als schaapwachter, zag hij de zon iedere morgen naar boven komen. Hij zag de maan iedere avond. Hij zag al de sterren. Hij zag Gods pracht van zijn creatie. En hij dacht bij hemzelf, maar Heer, ik snap het, waar pas ik als mens en uw geweldige schepping in? En ik vind het zo merkwaardig dat in de tijden waarin wij nu in leven, met zoveel technologie, met zoveel informatie tot ons beschikking, is het nog altijd onmogelijk voor wie ook al om ons te vertellen waar begint de heelal en waar eindigt het. Wij kunnen God niet bevatten met ons verstand. Wij kunnen God niet meten met een telescoop of een microscoop. Dat gaat niet. God is gigantisch groot. En ik snap een beetje waarom David naar God ging met deze psalm en zegt, Heer, maar ik snap het niet. Maar dank de Heer voor God, de Heilige Geest, die het duidelijk maakt. Natuurlijk in Genesis 1, van vers 26 tot 28, God sprak, laten we apen maken. Zo, dat was het niet geweest, sorry. Laten we baviaan, dat was het ook niet. Laten we bacterie, dat was het ook niet. Kan iemand mij helpen? Laten we? Mensen. Ik ben niet zeker van. Ja, God sprak. Laten we God de Vader, God de Zoon en de Heilige Geest. Ik vind het zo mooi in de vertaling, in de Amplified, en de message eigenlijk zeggen, laten wij. Wie is God? Het is God de Vader, God de Zoon en God de Heilige Geest. Zeggen, laten we mensen maken naar ons beeld, zodat ze onze natuur weerspiegelen. En dan in Genesis 2 vers 7 gaat het verder. Toen vormde de Heer God, dat wil zeggen, creëerde het lichaam van de mens uit het stof van de grond in blies de levensadem van zijn neusgaten. De mens werd een levende wezen, een individu, compleet, een lichaam en een geest. Ik vond het zo geweldig. God sprak in het begin. Laat er licht zijn en er was licht geweest. En God sprak en er was een oceaan geweest. God sprak en er waren vissen geweest. God sprak en er waren dieren. En noem het maar op. Want nergens in Gods woord lees ik dat God zegt, en laat er een mens zijn. Nee, hij deed het anders met de mens. Hij vormde ons van de grond en hij blies ons de levensadem in ons neergaten. Dat moet ons al meer vertellen van hoe speciaal is een mens voor God. Hoe kostbaar is een mens voor God. God zegt niet, laten wij, ik ga mijn levensadem in een baviaan of in een aap of in een olifant inplaatsen. Nee, hij zegt een mens. Hij is speciaal een mens op een andere manier geschapen. En ik zie het al hoe God half tegen zijn schepper zeggen van oké, mijn schepping is nu gedaan, maar nu ga ik met iemand of iets heel speciaals gaan ik schapen. En zo kwamen de mensen
in sy kreasie terecht. Oké, wat is met my gebeur 27 Januarie? 27 Januarie was ek op weg na het werk geweest. Het was een wintersmorgen geweest, een prachtige wintersmorgen. Het was tijd voor zonopkomst en ik was aan mijn auto aan het rijden. En ik heb al heel vaak een zonopkomst gezien. Heel veel al. Maar deze morgen was er iets speciaals. Ik weet het niet, maar ik kreeg er niet genoeg van te zien. Ik was op mijn auto aan het rijden en 2 keer moest ik tegen mezelf zeggen, hey Erik, opletten hè, op de weg. Hè. Of die auto aan de kant zitten, maar beide dan gaat. Hè. Maar ik kon niet genoeg zien van de zonopkomst. Heel de hemel veranderen en zoveel kleuren. Ik herinner mij nog geel, oranje, rood, roos, noem het maar op. Zo geweldig, het trof mij in mijn hart zo mooi. En ik begon God te eren en te danken. Ik zeg, Heer, wauw, ik krijg hier niet genoeg van, Heer. Ik moet u complimenteren, ik moet u eren, ik moet u loven en prijzen, want dit is gewoon wauw. Niemand hier op aarde of onder de aarde, of noem het maar op, kan hierop tippen. Niemand kan dit ook tot weer creëren zoals u het deed. En het wordt stil in de auto en ik hoor God sprak tegen mij. Niet in mijn oren, maar hier van binnen. Een heel stille stem. En God zegt, Erik, dit is nog niet mijn schoonste schepping. Mijn schoonste en mijn meest geweldigste schepping is de mens. Dat is u en dat is ik. Daar word ik stil van. Ik besef het niet. Wij lezen soms Gods woord zo snel. En wij lezen zo snel over iets zonder om daarover na te denken. Hoe speciaal is een mens voor God? We hebben het juist gezien hier in Genesis. We hebben het juist gezien met David die op die vraag stellen van Heer, maar wat is het van een mens wat dan zo speciaal is van hem? En God wil natuurlijk met ons zijn grootste ideaal, zijn grootste wens met ons is een relatie. Relatie. Ik werk er altijd jaloers op. In Genesis, dan zeg ik, daar lees ik terug, God wandelde in de koelte van avond door de tuin om bij de mens te zijn. Dat is natuurlijk met Adam. Gelukzak. Om alleen met God almachtig te gaan wandelen in zijn creatie. God ging niet wandelen met een olifant. God ging niet wandelen met een paard. Hij ging wandelen met een mens. Met u en met mij. We zijn gekocht en betaald door het bloed van het lam, mensen. We zijn kostbaar. Jezus Christus werd vastgenageld aan een kruis op Golgotha. Maar niet voor zomaar. Of dat is voor een reden om u vrij te kopen om een relatie met hem te vormen. En dan lees ik ook in Gods woord dat God de Heilige Geest groter is hij die in mij is dan hij die in de wereld is. Snap je dat? God de Heilige Geest. God de Heilige Geest is de weerspiegeling van Jezus. Jezus zegt, heeft u mij gezien, heeft u de Vader gezien. Want wij zijn één. Hoe geweldig is dat? Hoe geweldig is dat hoe wij inpassen in Gods creatie. En hoe God binnen ons wil wonen. En dichterbij kan een relatie niet worden, mensen. Dat kan gewoon niet meer dichterbij. Ik wil afsluiten met Psalm 139. Dat is ook een psalm van David. En David was in Psalm 8 bezig geweest om vragen te stellen naar de Heer van hoe pas ik in uw creatie in. En dan schrijft hij Psalm 139. En hij zegt, u was het die mijn nieren vormde. Die mij weefde in de buik van mijn moeder. Ik loof u om het ontzaglijke wonder van mijn bestaan. Wonderbaarlijk is wat u gemaakt hebt. Ik weet het. David zegt, ik weet het. Heer, ik snap het. Ik weet het, Heer. Tot in het diepste van mijn ziel. U, toen ik in het verborgene gemaakt werd, kunstig geweven in de schoot van de aarde, was mijn wezen voor u geen geheim. Uw ogen zagen mijn vormloze begin. Alles werd in uw boekrol opgetekend. Aan de dag van mijn bestaan ontbrak er niet. Geweldig. Psalm 8, Psalm 139. Psalm 8 is vragen stellen. Zo'n beetje van, Heer, hoe zit het nu eigenlijk met de mens? Psalm 139
vind ek dit so mooi, dat David sê hier, u het my wonderbaarlik is wat u gemaakt het. Ik weet het, is een zekerheid voor mij, tot in het diepste van mijn ziel. Van twijfel, van zekerheid, van identiteit aan God. Zijn plannen voor mij, zijn plannen met de mensheid, is voor mij heel duidelijk. Deze morgen heb ik geen idee wat u allemaal meemaakte. Misschien zit u in een storm deze morgen, in het midden van een storm, zoals Andras, Thomas. En u bent zo'n beetje de draad kwijt, u bent zo'n beetje moedeloos. Maar ik wil u bemoedigen deze morgen. Want, weet je wat, daar is ook een spiegel waar de vijand soms wil recht houden tegen ons. En dan te fluisteren in ons oren dat, kijk naar jezelf, je bent gebroken, of er is geen hoop voor u meer. Of kijk in de spiegel, u bent vermoeid, of littekens of ziekte, vrees, misleiding en twijfel. Maar de Heer Jezus zegt in zijn woord, ik ben de weg, de waarheid en het leven. Ik wil u deze morgen bemoedigen, pak die spiegel, doe het in de vuilbak van de vijand. En dat wil niet zeggen, deze morgen, dat ik tegen u zeg van, wees als een struisvogel en ja, ga begraven in je hoofd, in de zand. Het komt allemaal koekenij. Nee, dat wil ik niet zeggen deze morgen. Ik wil u zeggen, terwijl u in een storm staat, misschien wat u ook meemaakte, pak Gods woord vast deze morgen. Kijk in zijn spiegel, wat weerkaatst Gods hart tegenover u als mens. Wat weerkaatst zij met zijn onvoorwaardelijke liefde. Wat weerkaatst Golgotha, een kruis op Golgotha, naar u toe als mens. Dat wil ik bij jullie even achterlaten. Hier wil ik mee afsluiten. De twee belangrijkste dagen in je leven zijn de dag waarop je geboren wordt en de dag waarop je ontdekt waarom. Ik ben niet dezelfde christen 20 jaar geleden toen mijn vrouw een Bijbel aan mij gaf en zei, ga op zoek naar uw identiteit in Christus. Ik ben veranderd intussen. Ik besloot om naar de kerk te gaan. Ik besloot om Gods woord te lezen, om naar predikingen te luisteren. En ik ging wandelen met Jezus. Ik ging wandelen met hem. Ik weet nog niet alles hoor, nog ver van. Maar intussen ben ik gegroeid in mijn identiteit met Christus. Dat wil ik met u laten lezen. Hemelse Papa, dank u wel, Heer, voor uw woord, Heer. Ach, Heer, uw woord is zo wonderbaarlijk, Heer. Heer, uw woord is een tweesnijdend zwaard, Heer. Dank u wel, Heer. Wij nemen uw woord tot ons deze morgen, Heer. Heer, dank u, Heer. Wij willen, ja, Heer, uw woord is, u hebt gezaaid deze morgen in ons hart. En ik bid, Heer, voor krachtige wortelen, Heer. Dat het zal groeien in ons hart, Heer. Ik bid, Hemelse Vader, voor vrucht die zal voorkomen in ons hart, Heer. Ik bid, Heer, voor ons als gemeente. Ik bid, Heer, voor ons als eindtijdgeneratie, Heer. Bid ik voor een krachtige identiteit in u, Heer. Wij weten waar wij vandaan komen, Heer. Wij weten, Heer, er is een plan met ons levens, Heer. Wij weten, Heer, er is een plan voor de mensheid, Heer. De wereld staat op zijn kop, maar u zit op de troon. U regeert, Heer. En wij eren u daarvoor. Wij danken u daarvoor, Heer. En Jezus kostbaar naam. Amen.